Ja, ik steen hier alleen nog, want Geert van Thun die is onderwijs van het Cambuurstadion naar de televisiestudio. Want Geert die wie vanzelfs onwezig bij de laatste Cambuurtraining, omdat Henk de Jong en zijn manskippen het morgen opnemen in de FC Den Bosch. Waar zitten er dan nou wol aan tafel? Dat ben vanzelfs Andor Faber en Roelof de Vries. En als Geert van Thun daarnaast een ek nog komt, dan ben de Fabulous Four weer compleet. Heerenveen hier hield neer in te brengen in de Rotterdamse Kuip. En verliest van Feyenoord voor de zonde keer een uitwedstrijd al. En Cambuur, ja, die hebben de swing te pakken. En zij winnen met rommesiefes van Vitesse. 0-6. Mijn naam is Arjen de Boer. En dit is de Sportcast van Omroep Friesland. Bal komt bij de voet van Balk, hakje. En dat gaat erin, hij gaat erin. Ilias, oh, ja, 2-0. Nou, een kotje bij Wang, bij Petjau, loopt goed naar binnen, Tijt hem op kanaal zijn, dan komt hij Dinkerk. Ja, daar is hij al. Dan is hij dan toch. De eerste echte grote kans. Dan krijgt Pol hem voor de voet. Net. Thomas Pol. Hiha, hartstikke idee. Benjamin Pauwels, wat een weergaloos doelpunt van die Bel. De rode sectie middengebied, gaat hij naar binnen. Tijt is ik heel lekker, dan komt hij. De redding is er in eerste instantie goed. En dan doet hij de redding naar Voldag. Ja, daar is hij al. Hats Moussa, jongen. Oh, mooi hakje, dan komt hij te 3-0. Ja, goeie goal. Hele mooie goal van Petjau uiteindelijk die hem scoort. Tony Rulken! Ja. Hij zit erin. En is het de Leeuw naar de paas? Nee. Dit is wel voor Tony Rulken, hè? Dit is wel voor Tony Rulken. Ja, en hiha, hartstikke idee. Ze zitten hier gewoon aan tafel. Ja. Nogmaals, Andor Faber, Roelof de Vries. En hij is er, hè? Hij is er. Ik ben er, ja, jongens. Mooi te plakken. Krijg waarom van het trainingsveld. Geert van Thun. Ja. Nou goed, Geert, kliek maar de door in hoes. Is elke niet fit? Nou, op Afolabi nooit. Wat zeg je nou? Ja, dat is een verrassing. Ik val je van mijn stoel. Ja. Jongens, iedereen is fit, behalve de lang geblesseerden. En daar rekenen we zo sterk aan Afolabi. Ja, en Afolabi, want als Afolabi vrienden wie sjoen het, nou wat Sander van der Heijden al leren zijn het, dan heeft hij nou mentale problemen. Ja, dat zou best eens kennen. Ik heb er net meer over. Maar hij werkt net op een training trouwens, Afolabi. Dus hij is voor hemzelf. Nou net werd 10 minuten lang hoe Afolabi. Nee, dat is helemaal gek, joh. Nee, Mark Diemers is weer waarom, want hij weer een beetje ziek. Hij heeft alles er even, alles eruit kotst vorige week. Dus, ja. Maar die is fit en dat is wel leuk eventjes om te vertellen. Die zit, mooi Henk de Jong, zijn rol toch wat verloren in het elftal, wat heger op het veld. En dan mat er dus een eind komen om wat de supporters tamelijk badinerend postbode voetbal noemen. Ja, maar wat hij juist die laatste wedstrijd, die hij wat meer op de size. Ja. Hij maakt nou wat meer naar voren. Komt hem heeg. Oké, nou goed, dat is dus het laatste nice, dat is mooi. Ja, vorig jaar eigenlijk zei ik heel vaak Andor. Makkers die al zwaar. Die vraag stel ik jou net ondaan. Nee, die stel ik on die voorman. Ja. Roelof. Ja. Dat is ik het antwoord? Ja, is dat het antwoord? Ja. Goed zo, jongens. Doe eens goed. We beginnen naar de stellingen, jongens. We beginnen met Andor. De opmars van Cambuur is vooral te danken onder de revival van Remco Balk. Nee. Roelof, ik heb mij vreselijk verzint in de kwaliteiten van Amara Condé. Ja. Zo. Ontboezeminkje dit. Dat is een hudde. Geert. Cambuur had qua transferwaarde meer kapitaal op het veld staan als Heerenveen. Nou, dat begint ze staan al heel. Ik zeg ja. Andor. Thijs Jansen is een betere doelman dan Andries Noppert. Hey, deze hier staat op de reacties op X kregen. Zeker, want ja, ze zeiden wel eens van de Dos nooit wat mooi. Nee. Maar heel stiekem. Mondchen. Nee, zei hij. Oké. Geert, Vlinderwieke. Pardon? Maar op dit stuit wel. Je keek er helemaal niks om. Komt hij weer naar Andor nu aan. Goed, Geert, Vlinderwieke zei Sander van der Heijden. Cambuur eindigt bij de bovenste 5. Maar ik denk dat Cambuur promoveert. Nee, dat denk ik net. Oh. Oké. En dan Roelof. Kenneth Perez had gelijk als hij zei: Heerenveen en Robin van Persie is een volslagen mismatch. Nee.
Nee, had geen gelijk. Want zo wie dus bij Feyenoord Heerenveen. Op basis van die wedstrijd is ik ja, trouwens. Oké, maar ja, naar de Kuip. Prachtig affiche. Ja, mooiste stadion van Nederland. Ja. De weeromkeer van de verloren zoon. Wist ik wie het worden? Correct net. Nee? Nee, want we kwamen aan oorlogen van de wedstrijd en toen ruimde het. En oorlogen van de wedstrijd, de wedstrijd gingen fort en toen ruimde ik nog. Het weer Ja, net het is normaal. verschrikkelijk. Kan maar bakken uit de hemel. En dan heb ik nog zo'n Dat is wel- wedstrijd. Het is wel, ja, de zin in wist wel. Ik kim in heid mooi, gezellig. Van tevoren nog even lekker eten. De kist En- zelf vond maar niet heid. Dus Ja. dat is leuk, ja. Dank je. Die is wel leuk. Ja. Die zit- Het slaat wel zijn generatie hoor. Rolf had ik een hele leuke dochter. Ja, dank je. Ja, die hek. Maar ja. Ja, Die maar- hier net mooi in de Kuip. Nee, dat is... Maar hij er echt zin in. Mooi stadion, lekker voetbal. En ik was sinds de eerste 20 minuten in Jervin is die maar de kont in de goal. Maar stier wel fanatiek te verdedigen. Op de 36 iets wat ik er niet. Nee, net echt. Maar dan krijgt Feyenoord een goaltje in en dan is het eigenlijk kansloos. En wat Jervin een goaltje in. Jervin een goaltje in en dan is het kansloos. Ja. En wat is het dan? Ik heb erger dan 2 personen. Nicolaescu en Amara Condé. Die gaan volgens mij in één bal goed trekken. Alles inleveren. Bal vol. Is dat de Amara Condé dezelfde Westo aan het begin van het seizoen? De glikingmakers mooi en N'Golo Kanté? Ja, dat wist ook toch? Qua type speler, maar niet qua kwaliteiten. Oh, dat niet. Maar hij, ik weet wel dat moet hij om maar eventjes een beetje steun te krijgen. Hans Krij junior, toch hè? Hoog niveau. Die hier ik een hele hege pet op van Amara Condé. Want die hier die wedstrijd jongen van Jervin Rijden van Jacano. En die heb ik jongen. En ik heb hem nog een paar keer jongen in de tarriering. En dan maakt Condé echt indruk. Er staat dan de one-to-watch. Volgens mij had Kraaien kezen van die Condé. Daar maakte hij echt indruk. Baltje onnemen, vod draaien. Dan sloeg hij vol. Maar goed, we binnen deze uitzending begonnen bij de stelling van... ik heb me vreselijk verzint in Amara Condé. hij had het En sinds dat hij zou wel- dus volmondig... Ja, Ja, oké. maar ik ben nog het kleer. Wat we nou 20 minuten lang hebben over een mislukte middenvelder... die het kamer is van een tweede niveau in Duitsland, FC Maagdenburg. Na 20 minuten weer nog maar een minuut zo'n was. Sinds hij weer waarom is en weer in de baas zit, had hij echt niks letten. En ik ging ervan uit dat de eerstvolgende wedstrijd Condé net spelen. Oké, maar er komt eigenlijk heel meer kritiek nou op Robin van Persie. Kenneth Perez zei dus zelfs al dat het een enorme mismatch is. Het voetbal dat hij spelen wil bij Heerenveen is deze spelers net mogelijk. Hij zei het letterlijk, en ik citeer... Als Van Persie het bij Heerenveen voor elkaar krijgt om te spelen zoals hij wil... dan is dat de grootste trainersprestatie ever. De ideeën die Van Persie heeft passen echt totaal niet bij de kwaliteiten van dit Heerenveen. Dat past beter bij een veel betere ploeg die veel beter aan de bal is. Had hij een punt, jongens? Nou, hij had wel een punt, alleen dan ga je viert even. En ik denk net dat hij elke wedstrijd van Heerenveen shot, dat hij Van Persie sinds die jochen in nederlaag van AZ... die speelwijze en die wijze van Tinken al enorm onpast had. Het is ook al veel minder leuk om naar te zien. Ja, het is ook gewoon betonvoetbal. Ik vind het echt net om aan te kleuren. Maar dat is dan een oorpunt. Van Perez zei het dat hij dus spelen met Heerenveen alsof Heerenveen Manchester United is. En dat is het. Dat Nee, is maar het nog net. wel altijd mijn verzorgde opbouw van achteruit. Ja, maar dat doet Heerenveen eigenlijk ik net meer. Hè? Ze proberen dan wel een beetje... Ja, sinds dat willen ze wel, maar sinds dat die kunnen jochen ze in niet. Nederland spelen ze volle conservatiever. Ja, ze volle middellange bal. Ze spelen inmiddels al heel lang maar 2 controleurs, maar Van E en Condé. Dus hij had al een heel soort onpast. Smans op de boeten is ik net een echte boetenspeler. Dus dat ben al hier al redelijk conservatief instelde wijzigingen die je al tapast had. Je kan niks is realistische wijzigingen, want Nou ja, inderdaad... Dat is dan inderdaad van hoe je het kunt zien. Maar Van Persie, die had natuurlijk nog in de... Of Perez had nog in de holle dat hij nog steeds dat hele lege opbouwen... nog steeds dat hele opportunistische, meer onvallen. Maar dat doet Heerenveen al lang niet meer. Nee. Sterker nog, ik vind juist dat hij daar weer waarom had. Net zozeer op dat lege opbouwen, maar volgens dat volle meer dat psyche op te bouwen... en dat attractieve en onvallende voetbal. Maar hoe vies dan nou dat Van Persie het doet, jongens? Want ja, in het begin winnen we al hier fantastisch positief. En ja, hij waart een beetje mijn fluwelen handschoentjes ompakt. Hè? Want ja, oh jee, het is Van Persie. We mochten absoluut geen kritiek hebben. Toen heb ik al een keer zo'n... Hij wil... Ja, van het bepalen. Nou ja, want ja, dat bepalen we zelf, inderdaad. Maar goed, dan komt er al gauw kritiek. Nee, je mag Voor net mij toch kritiek die hebben. fluwelen handschoen. Want ik bedoel, hij had natuurlijk laatst ik een periode gehad dat het een aantal keer even misging. Maar ja, toen had hij gewoon die kritiek kregen die er jet te wezen. En volgens mij wordt hij net maar tenminste net door de regionale media. Maar Nee, maar toen heb ik al een keer zo'n... Hij wil eigenlijk Manchester City voetbal spelen maar bal op dak 9. Dat is natuurlijk een beetje gechargeerd. Maar ja, het komt er wel een beetje op deel natuurlijk. Hetzelfde Ja. wat Kenneth Perez eigenlijk nou verteld. Ja, beetje komt het wel op dat. Ja. Dus ik krijg bezocht uit de list dat dat niet helemaal klopt. Nee, maar Maar hij, we dan constateren dat Robin van Persie werkelijk grandioos visioen heeft op de kwaliteiten van zijn selectie? Nou, hij had natuurlijk in het begin wel heel erg zijn team de hemel in prijs. Nee? Dat zeiden van, nou ja, ik wil een sign van het is een keer Manchester United. Ze zei, nou, dit zijn wel goede voetballers hoor. En ze pakken het goed op, dat moet je je niet even vergissen. En
zulke soort dingen, hè, dat hij dan zei, we willen ook als we 1-1 bij Ajax uitstaan in de laatste minuut nog wisselen om te winnen. Dat zijn natuurlijk wel opmerkingen die in hing je bleven. En die moet je er ook maar even waarmaken. En dat maakt hij natuurlijk net echt. Ik vind dat gewoon beginnersfout. Want ja, al die trainers, hè, goede voetballers, neem ze allemaal maar op. Van Nistelrooy, Marco van Basten, Mark van Bommel. Ze maak je alle hier toch echt weer beginnersfouten. En het is misschien ook wel een beetje te dom wezen om te denken van, ja, Van Persie, hoe komt dat alle hier net? Nee, maar dat is te naïef om te veronderstellen dat hem dat net over commercieel. Misschien komt het dat soort geweldige toppers zoals Van Basten en Van Nistelrooy en Van Persie wel eerder als een trainer die het ietsje leger in de hiërarchie staan had. Want die snapt beter, denk ik, dat je met het team wat je hebben toch een realistischer voetbal spelen moet. En hij gaat ervan uit dat zij wel ongeveer kennen zullen wat hij kon. Nou, dat is ik maar een veronderstelling, maar dan komt hij op een koffie natuurlijk. Ja. Maar ik vind dat over het algemeen de betere trainers, net de trainers binnen die als voetballer op hoog niveau ophouden binnen, maar de trainers die opleiden binnen, die van een CIO's-achtige opleiding waren, squalmasters. Of iets voor de Haan beter als Carlo Ancelotti. Ja, oké. Jongens, hij roept nou Van Persie, ja, CIO's en één man uit de praktijk. Ja, één voorbeeld zegt toch niks over de rest? Nee, oké. Ja, nee, maar beetje dom. Ja, nee, maar wat er misschien, ik moet eerlijk zeggen, ik ben echt wel wat onaangenaam verrast toch goed het iets viert wordt, zeg maar zeggen. Ik vooral de ontwikkeling. En de ontwikkeling. Ja. Want ik heb altijd toch van, zo'n min elftal hebben zij net. Ik ga ze bij de top zone zetten, nooit competitie voor in de. Toen al, dat is weer hoe erin. Ja, dat ik heb juist toevallig kreeg ik telefoon van de erevoorzitter van SCRV. En die bellen net altijd. Als het met rijden nee, die bellen dan. Hè, en nou goed, wat zei de heer de voorzitter? Nou, hij zei het letterlijk. Dan gaat het Cambuur omheen. En dan zitten wij in de KKD. Ja, dat roept hij heel typen. Ja, dat is wat hij zei. En hij zei het eigenlijk echt van we hebben een prachtig mooi stadion, geweldige faciliteiten, maar we hebben een waardeloos elftal. Maar hij belt hij en dan was het ook een beetje als een soort sprekpop van de erevoorzitter zien wat bellen hij alleen nog der uur of zei hij Arjen, ik weet dat best de snappelkoning van Friesland. Ik heb nog een putje vandaag. Nou, ik heb natuurlijk een putje hoog. Nee, dat is een grapje. Nee, maar van ik herken die telefoontjes wel. Hij wil even zien zwargen en ik even naar Utrecht. Misschien had hij wat jet in de podcast of samen zei rollen af. Hartstikke even luisteren. Nou ja, hij hier jet van dat doet hij begon daar weer over, want Van Persie had natuurlijk op deze stoel zitten. Ja. En toen zei hij iets in Van Persie, want die is natuurlijk die is glibberig. Dit wat zij zeggen. Hij kan goed praten. Ja. En toen zei hij van, nou Rolf jongen, maak eens even de opstelling van SCRV. Ja. Nou Rolf maakt de opstelling, dat kwam haast van 90% Urima de opstelling van Robin van Persie. Toen zei Van Persie, nou jongens, Rolf, dan zijn wij het toch eens. Dat deed hij slim, hè, Robin? Ik baalde er achteraf van, want ik hij is slim en Dodi is iets minder slim, Rolf. Nou, het verraste me. En ik kies Olsen opzij. Ik wil niet in herhaling vallen, maar ik kies Olsen, de baalde ik een beetje van. Ik wil Olsen opzij, Condé eruit en dan Olsen, Smans en Brouwers. Dat is ik hoop dat Van Persie dus, en we zijn nu 2 weken later, dit is dus de echte opstelling. Ja, dat is in Lietse wijziging. Maar die Olsen, die zullen we maken. Ja, nee, maar dat vind ik dus, dat snap ik helemaal niks van. Ik snap die opstelling. En ik geef hem hoor dat ze dat is de allerbeste die erom. Ja, maar hij speelt het te volle op zijde en naar achter, zei Van Persie. Ja, maar dat is bij Olsen net zo. Dat Condé. Die speelt het alles naar achter. Alles naar achter. Ja. Ik nog alles in de van een Feyenoord. Maar Olsen moet echt meer gewoon kappen draaien en dan echt die splijt in de page, Jan. Ja, hij wat iets meer. Dat doet hij te min. Ja, oké. Maar wat zei Riemer nog meer tje? Of dit weer? Nou ja, hij zei... een kort telefoongesprek. Nou, ja, het wie ietsje langer. Nee, dat wordt nooit kwaad bij Riemer. Nee, precies. Nee. Gisteren de telefoon van Del is en even pisje de ouders dan en dan rondkomen. Dat vind ik net zo sympathiek. Dat is respectloos. Dat is respectloos. Dat gaan we niet doen. Nee, maar goed, hij zei wel van waar van deze spelers, dat weer ik een vraag, van Tjin Wurgert bij Heerenveen nou echt yield. Echt kapitaal. Nee, dat brengt me echt wel waarom bij die stelling. En ik heb er ja op zijn, omdat bij Cambuur er nogal wat jonge talenten aan zitten te komen. Er is nogal links en rechts echt al belangstelling voor die jonge talenten. Dus het zou, als het dan, en dan moest een beetje in een massa zijn dan ik best wel eens zo wijze kennen, dat Cambuur een behoorlijke transferwaarde in zijn selectie had. Nou, ik denk alleen nog al die keeper. Ja, die keeper is goed. Ja, die keeper is. Ik vind het beter dan Noppert. En wat dacht je van Benji?
Pauwels. Ja, ik een hele goeie. Natuurlijk een topper. En waar nog meer dan? Ja, ze verwachten toch nog wel een heel soort van... Mercera heeft nog. Die traaien die we nemen, daar is al interesse in. Is interesse in. Ja. Voor komende winter al. Ja, daar kan u net om mij werkje. Maar die Pauwels... Ik weet dat die keeper is zelfs boeteloonske interesse, heb ik begrepen. dat sluit ik net uit, want die maakt het een prima seizoen toch. Ja. Maar goed, het feit dat Cambuur in de eerste divisie speelt, maakt het al dat Cambuur qua transferwaarde nooit Boppen Jereveen wezen zal. Want in de Eredivisie wordt volle meer voor spelers betalen, wat logisch is. Maar goed, dan hebben we naar de vraag, waar bij Jereveen... Olsen, Smans voor een miljoen, levert hij nog meer? Maar dat is wel de realiteit van Jereveen. En dan het Riemer misschien in die redenatie wel gelijk. Dat het in verhoudingsjong Cambuur dat wel beter voor elkaar had in een selectie als Jereveen. Nou ja, de laatste die echt nog wat yield opsmieten heeft, dat is natuurlijk Saroui. Ja, zo'n jongen, met boetegewone kwaliteiten, die is er op dit stuit bij Jereveen net. Nee, die is er net. Die is er net. Zou Trensko dat we kennen? Nou, die is net zo goed als Saroui. Nee. Zeker net. Nee, hij kan wel misschien het dubbele faciliteitswaarde ongeveer opleveren. Misschien iets meer nog. Wat had hij? Een miljoen. Een miljoen. Ja, iets minder dan... Ja, ik denk tussen de miljoen en de een miljoen moest het wat dat betekenen. Heel positief, drijf jou een miljoen. Als die Pauwels helle wordt in de winterstop aan het einde van dit jaar, gaat die ook boven een miljoen. Hè? Ja. Ja. Hier. Kan zo gek wezen als ze onder de miljoen überhaupt praten worden. Het 12 seizoenen plus een optie. Ja. Dat is een enorm contract. Ja. Dus, dat is een hele grote waarde. Ja, misschien Linde komt natuurlijk. Daar verwachten ze wel een heel soort van. Daar hebben ze wel hege verwachting van Persie die roept nou meer om letterlijk soldaten. Hè. Er moeten meer van die krachtpatsen komen. Ach ja, je verwacht het net. Hè. Dat de vregen van Wonderen al om. Tobias en Johnny Jansen. We praten al sinds dat wij nog in de audiostudio zitten met deze podcast. Ja. Hoe lang toen? Toen moesten er al klootzakken bij Jereveen. Wie maakte er ook nog international? Nou, als we nou weer zien naar die wedstrijd van Oude Sneun, dan snap ik dat wel. Want hij had nou maar Hopland natuurlijk wel een hele lekkere verdediger erbij kregen. En Bokniewicz is net heel min, dus dat zit wel aardig. Maar daarvoor is eigenlijk Van de enige die echt goed zit de bal in. Maar die is nog heel jong en die maakt Van jongens, is hij nou echt zo goed? Dat is toch ook gewoon middelmaat KKD? Ja, toch? Het is middelmaat KKD? Nou ja, misschien subtop KKD. Van is echt net zo goed. Nou, dat is... Visto die echt goed? Moet ik hier nou over in discussie? Ja, waarom Visto dan van E? Hij is toch geen KKD? Kom op, hé. Waarom Visto KKD dan echt... Of Visto van E dan zo goed? Geert, helft op popcorn? Van E is net een niveau Frenkie de Jong of zo. Maar hij is wel dat dacht ik niet, middenmoot. De Eredivisie is Van E op dit moment echt een hele bruikbare speler. Jereveen zit niet in de middenmoot. Zijn tolde. Ja, of 3 punten vanaf de noemer section. Nee, het gaat net goed, maar dat is wel een oordendiscussie. Van E is best een goede voetballer. Maar Dovies is eigenlijk dat Van E te leeg speelt op dit moment. Want hij is middenmoot Eredivisie. Ik denk dat Van E nog een liedstapje maakt. Die is nou 21, denk ik ongeveer. Die is nog jong, die kan nog een liedstapje omheen. Die kunnen wel naar de plak 8 jongen van de Eredivisie. Dat is ook, maar dat is geen geweldenaar, daar gaat het net om. Hij gaat net die miljoenen opleveren. En hij zit net de klootzak. Maar ik zei, het middenveld, daar wie ik mee bezig is Conte stelt Dip teloor. Van E vult het best wel aardig in. Ik net meer dan dat. Luc Brouwers is misschien wel een van de betere spelers, maar is ook geen groeibriljant en een geweldenaar en die het verschil maakt. Ja, dus het is allemaal redelijk matig. Nicoliescu is gewoon dit hele seizoen al teleurstellend. Maar die krijgt ik niks. Je hebt helemaal geen onvier van de ziekte. Maar de bal die krijgt, spring ik al je vast je voet. Nee, maar het is geen balvaste vis, maar het is een frommelaar in de section. Van de linkerkant krijgt hij niks, want daar zit Smaals, die zit alleen maar naar Binta. En van de rechterkant komt alleen maar Trenskau en die zit op een goal. En die gaat er op fantastisch zien. Alle ballen op Ali Reza, denk ik. Ja. Want die voelt wel aardig in. Nou ja, ik goed. denk meer dan dat. Ja, maar deel je hem de conclusie of de gedachte van de erevoorzitter dat het wel eens zou wijzen kan dat Cambuur straks in de Eredivisie zit en Jereveen in de KKD? Want dat is een opmerkelijke uitspraak. Ik vind het een boute uitspraak. Ik denk, vorige week ziet Sander van der Heijden hier en die zei, jongens, Jereveen zal net degraderen. Dat denk ik eigenlijk. Dat denk ik echt eerlijk zijn. Dat denk ik. Ja. Maar ik vind het helemaal net zo bout, want het is iets wat we hier ik op tafel, maar bijvoorbeeld collega Sander Vries had het ik wel eens erop, omdat het op termijn helemaal een ondenkbare situatie is. Omdat Cambuur ten eerste bezig is met het stadion. Best wel goed beleid. Op een del, maar golfbeweging, maar toch. Ja. En daar zit wel wat achter. En bij Jereveen gaan ze nou de laatste tijd wel wat stapjes zetten. Hè? Qua omzet, qua kostenbesparing. Dus dat gaat wel wat beter de laatste tijd. Nee, nog wel dan altijd een operationeel tekort van 3 miljoen euro. Ja, maar dat is wel wat we ombracht. Dus je moet ook feitelijk juist zijn. En het is wel een redelijk positieve verbetering. Maar daar zit wat minder beleid in. Vooral de laatste jaren. Dus Cambuur is een beetje stijgende qua alles. En Jereveen is heel tijd in elk seizoen. Nou ja, 1-2
tot 4% minder ongeveer. Ja, en dan komt er aan een keer een moment, ik denk dit is zo net, ik denk dat ze daar nog wel goed kunnen afverbinden, dat er een Heracles of Green scenario komt bij Heerenveen. Dat kan haast net hoor. Je zegt natuurlijk bij Heerenveen dat er meer misgaat als alleen nog op het veld. Precies. Want het feit dat Keulert uitvalt en dat Sam Kersten dan erin komt, nou ja, dat Een centrale verdediger. dat jouw gewoon dat de spelerselectie is gewoon net En met in Oliver balans. Brouwer, die het al moeilijk heeft onder de rechterkant, die moet verhuizen naar de linkerkant. Ja. Het één keer eerder die dat wie Excelsior uit. Ja, dan ben je het wel Maar naar mij 3-0. pleisters plakken. Maar- Er is nog altijd net een technisch manager / directeur. Nee. De selectie is dus net goed in balans. Ben al je zaken die op het bordje komen van Ferry de Haan. Nou ja, we hadden hier uit de kerk wel eens een stapel multimappen deadline met alle dossiers. Dus het is misschien ook wel logisch dat je net overal topscorer kent. Had je zelf wel een ding onder holle ha. Maar ja, dat ben wel ding werd one letter nog altijd niet in gebeurd Nee, is. dat is te lang niet echt. Het is eigenlijk gewoon mismanagement van de toplaag bij SCRV. Mijn verklaarbare oorzaken. Want inderdaad, ja, als je in je eentje, als je in een eentje de hele sportredactie runnen mast, ja, dan kist ook net alles dan. Dan ben ik dingen die het minder gaan. Dus dat is ook logisch. Maar ja, er zit echt geen vooruitgang in. Maar dan willen direct flaters maken terug van Persie. Want die zei toch van, ja, Jahan Baks wil ik er wel graag bij hebben. Nog weer een onvaller. Van Persie moet misschien echt gewoon denken van, ja, want die gaat wel akkoord met al die spelers die er dan bij komen. En ze hebben toch eerlijk best wel investeerd, Arone Simmer, Ja. in kapitaal. Ja, in je had spelers. wel eens gewoon hoe die haatscout Kenneth Zandvliet, dat die er intern misschien net al te goed op zit. Dat er echt cohesie is met de oren scouts. Klopt. Ik Dus vind dan, het echt- dan echt daar gaat dat net goed. Onbegrijpelijk dat er nog altijd maar één linksback is en 3 keer middelmaat op de rechterkant. Want nu moet Sam Kersten hier dus naar links. Dan moet, die kan we nou op de linkerkant staan. Brouwer Brioks, Hussein Ali, Denzel Hall. Ja. Even, want dit is heel negatief en terecht trouwens, realistisch noem ik het. Nou ja, Maar net negatief, kritisch. Even positief, en positief ja, en realistisch ook trouwens, ik ben het helemaal mee eens. Even positief. Ik wie wel blij, maar die blessure van Keulen. Want Kersten, die deed het goed op een rechtsback. Dat is misschien wel het enige lichtpuntje van een wedstrijdje Feyenoord. Ik zeg, Bij jou hier de dooi van zijn leven. Kersten is ik op het plak van Brouwde. En dan Brouwde er voorlopig maar even uit. Brouwer op Zo. middenveld, dat zoek ik eens een keer van. Nou, misschien ik. Als Zuid Brouwde maar eruit. sinds ik Brouwde helemaal de hemel niet Ja. staat, is het alleen nog maar neerwaartse spiraal. Weet je hem dan. trouwens, even een quizvraagje, misschien leuk. Wie is de rapste speler van SCRV Sam Kersten. binnen deze selectie? Ja, Sam Kersten. Ja. Hij kan net zo goed voetballen, maar hij is wel rap. Nee, maar- En eerlijk is eerlijk, het is wel, hij heeft wel 20, 24 meter nodig om echt op gang te komen. Een dieseltje. Het is een diesel. Ja, maar dat maakt het niks. Dus eigenlijk heet het ze verloren. Maar van hij op topsnelheid is Sam Kersten. Dan tikt hij eventjes, wat wie het? Echt wel 32 kilometer in het uur. Maar als het op Brouwde op middenveld was, wie maakt er dan uit? Van E. Ja, van nee. Ja, en, Van E. en kon hij bloodsteen? Nee, kon hij je direct uit. Van Brouwde, Olson, Ja, Brouwers. nou, dat zoek ik wel eens wel, ja. Nee, Smans. Brouwer, Smans erin. Sowieso En Smans. Brouwers eruit. Maar dan heb je heel geen soldaat meer. Geen klootzak. Nee, dat kan Brouwers. Die zou eventueel nog steen blijven. Maar Brouwers komt op 8. Smans op 10. En dan is de controleur is dan misschien wel Brouwde. En Olsen eruit. En dan Olsen. Ja, dus de keuze of Olsen of Brouwde. Nou, dan zoek ik toch voor het voetballend vermogen in van Ja, maar dan heb je... Olsen. Nou ja, goed. Olsen, Brouwers. Je hebt een Smans. Maarten Droon nodig. Ja, En dat is dan is Olsen. Olsen net. Nou, we komen er wel achter, jongens. is Brouwde. Nou, we komen er net uit in ieder Nee, geval. de selectie is net in balans. We beginnen naar Cambuur, jongens. Daar komen we uit. De selectie is dus net in balans. Soldaten moeten er Komt in de komen. middenstop denk ik nog wel een centrale middenvelder. Ik denk dat dat nog... Lindé, toch? Middenvelder, dat is die Linde. sorry, controlerende... nee, centrale verdediger, sorry. Ah, ja. Oké, en weet je een Ja, back? Amova wordt dat, denk ik. Dat Amova. is net 100%. Van Go Ahead maar Eagles. wie de winterstop... Simperstop ik al sprake van. Die speelt het nou net bij Go Ahead Eagles. Oké, we beginnen Cambuur. Want wie is bij Cambuur? Orne Vreet, ja. Ja, en Cambuur, ja, Henk had het weer op een rit, hè? Ja. En Wiekelien zijn we van hij wat fot. Maar de magie is weer om. Ja, nou ja, dat is echt wat we hier aan tafel wil zijn. Hebben dat het een jonge selectie is die het nodig had. Nou ja, no sure je de volgende weekend dat de puzzelstukjes in ook al vallen. Dat er bevlagen echt aardig voetballen wordt. Dat er een idee, een plan achter zit. Dat is natuurlijk ook wat we in het begin nog wel eens wat misten. Dat zit er nou in. Ja, dus je zorgt dat ze het goed op een rit hebben. Dat ze mooi aansluiten bij de subtop. En dat het bij wie ze van spreken in de Polonaise het Rood-Kooi-stadion is. Ja, wat zei Henk? Want daar heeft Henk die ook nog geïnterviewd. Ja, ik vreeg hem naar al die stiekem al naar Boppenshut. Omdat het God mij, nou ja, liever is de top 2, top 3, ik maar een paar puntjes is. Nee, weer. Nee, ik zoek gewoon de eerste 8. En de eerste 8. Wat ik leuk vind, dat we ze vaak de 0 horen. Hè. De 8e keer nou in 15 wedstrijden. Dat is meer dan 50%. Ik ben net bezig met iets. Ik ben bezig met uw club en uw club verkeep je. En dus toch goede voetbal te winnen.
Dat het stadion vol komt aansnet, naar je stadion. Ik hoop dat van de weekend ben dat er wel wat meer gebeurd is. Hè. We komen nou vaak en dan ziet we in de bouwlampen aan het verklaaien en hartstikke kort, jongens klappen tanden. Dus ik hoop dat dat aansnet oors wordt. Dat is nog even zo, daar zeuren we net door. Maar het is wel hoe het is. En als we daar nog weer vierde komen en daar winnen, hè, dan worden dus meestal nog blieder. Het gaat om uw supporters, hè, dat we daar het goed voor doen. Ja, dat zei Henk. Mooi voetballertje in de FC Den Bosch. Die hebben trouwens liekevolle punten als Cambuur. Ja. We gaan staan gewoon richting de winterstop, jongens. Even op Ien. Excelsior, Tweede Graafschap, Trij, Volendam, Emmen, Helmond Sport en dan Den Bosch en Cambuur. Welke twee ploegen? Mocht het zo wezen dat Cambuur wint van Den Bosch en Emmen en Helmond Sport verliezen en dat Kim uit het zinstanders die ze houden, is Cambuur vierde. Alsjeblieft. Maar dan nog eventjes. Welke twee ploegen denken je dat te promoveren, rechtstreeks? Excelsior en Volendam. Excelsior en Volendam. Excelsior en Volendam. Ja? Ja. En Doek? Excelsior, Volendam? Als je het anders zegt, dan Ik neem had de ik het niet Graafschap serieus. nog net sjoen, dus dat alleen in het schakelkanaal. Op basis van de wedstrijd die te kon noten sjoen, Excelsior en Volendam. Ja, echt? Ik mag zeggen dat vind de de Graafschap een goede Graafschap ploeg. overigens er wel grote concurrent is. Want Ja. die komen echt los. En die Seuntjes, Ja. die wordt fit, jongen. Ja. Die knalden er even 3 in. Die Warmerdam vind ik een goede voetballer. Middenveld. Ja, Maar van ze Cambuur echt goed. spelen nou nog, hè? Tjen, Den Bosch, Telstar, ADO, de Graafschap en Jong AZ. Ik heb zelf een beetje het idee van, Cambuur zit nou zonde. Nou, dat zouden dus als ze winnen, staan ze vierde of vierde. Vierde. Maar Gien Ian, ze zitten wat in de luwte. Gien Ian let op Cambuur. Nou, Jim net. Jim zei ze al jawel, nou. Volendam, Excelsior, Graafschap. Cambuur weer gewoon vierde en dat maakt ze eigenlijk ook ongeveer. Had ik dat wel eens zijn? Ik vind dat ze in de top 4 Ja, maar van, Ja, ik wel zijn. het is wel eens zijn. Maar van, Ja. er lijkt geen druk op. Onze grote vriend Hans Kraai, hij is hier al eerder neemt, die zei Cambuur komt eraan. Cambuur komt eraan. Maar misschien moeten wij een beetje dempen. Hè? Nee, hoezo? Nou ja, dat is een beetje de strategie. Nee, maar hoe Ja, dat de dempen? strategie. Nee, maar Want ja, Dat als is er de geen vierde druk van is, Henk de Jong. Maar dan is er geen druk. Dan is er geen druk. Henk de Dat Jong is erop kijk de altijd. sprekpop van Riemen van der Velde en ook is de sprekpop van Henk de Jong. Ja, maar ik ben de sprekpop van elke niet. Ik heb hier ook wel eens zitten wie de sprekpop van die. Die is goed trouwens. Iets oors, want het wie vreet natuurlijk een hele mooie joen in de Gelderdoom. 6 doelpunten, de ene nog mooier als de oor. Ja, die is mooi. Zelfs Tony Rulke begint te Ja, scoren. jongens. ja. Ongelooflijk jongens, Tony Rulke. En dan ben ik wel, ik zit naar het Skeerkelkanaal te zien van ESPN. En daar werd in het volledig Duits werd er kont gedaan van Goed, de Westerman is ook een spul. en Rulke zaten. Ik dacht Hij eerst nog, toonde de macht. want Ja, hij, die die, mooi. die Hij vijfde- die dacht eerst 12, maar dit maar niet. Ja, ik denk al, dan scoort hij en dan wordt hij hem aan. Ja, Want maar die het jij is wel doet, maar hij terecht. scaret nog Het is niet wel binnen. Maar het wichtigste van Vreed wie natuurlijk, jongens. Ja, Ja. Nou, de jeetje van Diana. ja, Ja. ja, zeker. Ja, Ik bedoel, dan is het leuk en aardig. Zij is nog winnen van Vitesse. Diana Lokweeske maar nog. Diana wie Vreed jeetje. Van de Sportcast. Ja, voor zijn redactie. Ja. Ja. Hartstikke mooi, jongens. Trouwens, ik hier Dijk vregen. Ja. Want normaal gesproken regel ik altijd de mystery guest. Ja. Hè? En ik hier een keer Anthony Lurling regel, Pascal Bosgaard. Zelfs de assistent-trainer van Liverpool. Het niveau werd heel tijd heger. Zeker. Ik heb een keer vregen aan Roelof van Soesto. Ik een keer de mystery guest regel willen. Kwam je om met ogen, ziet ze verlingen. Ziet ze ogen. Toch de... Nee, ongezien. Nee, dat zou het toen immers. Maar van, ik heb nou een dijvregen. Ja. Ik heb een dijvregen, Soesto, een mystery guest Maar regel je wel. hing het er al? Want ik had dit stiert nog net al praat. Maar dan heeft hij op die eerke waarschijnlijk dat er hing. Nee, hij hing er nog net. Nee. Hij hing er nog net. Oh, nee. dus daar was nog net naar taal. Nee, ik word er nog net. Oh, Nee, maar de daar is spanning wel wat opbouwen. zijn. Daar is wel zijn. Een grote gast. Ja, grote naam. Grote naam. Ja, Grote speler. Dan weten we dat Ik alvast. ben bang dat hij, ja, ik weet wel, ja, in de lengte is hij denk ik groot. In de lengte? Nou, dat weet ik net. Maar je was Aasten Vreetje. Bent u groot? Ik zal aanstaan, als ik denk dat hij hing het, want je dag is een eerke, ik net, maar als ik denk dat hij hing het, dan klappen we me gewoon niet. Oh, wat Die een tune. spanning. Wat een Hartstikke spanning, goed. Wat een spanning. Jongens, ik ga je Maar dan trouwens... is niet, ik nog wat oorsvregen. Wat staan het op voor hem komen? Nee, dat wil ik daar niet Oh, op nou. komen. Wat wie dat dan? Ja, wat Nou, dit dan? daar is meer orders van de mond. Ik kom op de redactie, Orders? dus wel rechtsekje en kom dan lekker ontspannen, manje te moorn, denk aansnemen. Zeg het ook Leuk, niet. maar de collega's Ja. van de sport vergaderen hier deze weken. Ik hier de laptop nog net aan. Hey, Ander, dan moest even wat uitzieken voor de sportcast. Nou ja, en Klinkt klinkt het Klinkt als Arie de Boer. Klinkt als Arie de Boer. Klinkt als Arie de Boer. Het klinkt niet. Het klinkt eerder als Thuis. angstcultuur bij Omroep Friesland. Ja. Arie in de vaat was er alleen. Ja, precies. Maar daar komen we aansnoepen. Nee, maar dat kan wel eventjes. Want ik hier niet namelijk vregen van hoe zit het? Want, Ja, Roelof die wil over een bepaalde speler erop praten. Dus ja, ik denk dat ken je in zijn eigen programma van. Rafalabi. Nee, we hebben het eventjes over de keeper van Cambuur. Thijs Jansen. Ja. Want er is dus interesse. Dat Ja. weten we. Dat kunnen we nou ook wel melden. Er is interesse. Ik vanuit het boeteloon van Thijs Jansen. Maar hoe zit het nou? Want hij wie eigenlijk gewoon tweede keus. Want ze wonen in eerste instantie Kelvin Ratie van Roda toen. Utrecht. Utrecht, Roda, Roda, denk ik. hè? En eigenlijk wie deze jongen, wie dus eigenlijk tweede keus. Ja.
Maar ze zijn natuurlijk hartstikke blij met hem. Kan ze vreetje wat ze willen? Ja, want hij had gewoon een contract tekenen bij Cambuur. Suratie, daar is het ook op stikken roen. Die woen ze helje, maar Utrecht wil hem eigenlijk even verhieren. Nou ja, Cambuur had Jansen gewoon onder contract. Dus daar kunnen ze van vregen wat ze willen. En datzelfde geldt voor Messera. Messera gaat een nieuw contract tekenen. Dat is nog wel een aardig verhaal. Want in maaien had hij zijn eerste profcontract tekenen. Daarvoor wie hij nog onder het bijbeun bij een postbezwager. Wie hij pakketbezwager. Weet nog Albert Heijn een postbezwager? bij Albert Heijn. Nee, maar ik moet je van als ze de jongen uit vakken vullen. Dat beetje symboliek hij moest bij verzinnen, omdat hij met zijn lied contractje. Nou hebben ze met maaien een contract doen. En ze zijn tevreden dat contract opwaardeerd wordt. En ook voor hem is er interesse. En hij tekent. En hij tekent bij. Niet onbelangrijk. Ja, zeker. Pauwels is interesse voor. Dus, hoe lang denkt het contract van Pauwels nog? Even Jansen. Hier een optie volgens mij. Dat is lekker. En Jansen? Uit de Holle. Weet ik net uit de Holle. Maar in ieder geval, Cambuur wil het liefst net bijwerkje om een oerstap natuurlijk in de winter. Want Cambuur wil de ploeg intact houden. Maar ja, als de bedragen op tafel komen, het blijft toch de voetballerij, dan zou de situatie voor je kennen. Maar ik kan me voorstellen dat ploegen ineet die Jurgens aan Benjamin Pauwels voetballen. Het is smullen. Die wordt helder. Ja. Wat een voetballer. Denk je dat hij gaat in de winter nog? Ja, die gaat in de winter. Hij is te goed. Hij is gewoon te goed. Die jongen die ontwikkelt hem spectaculair. Ja. Hij maakte die goal, hè? Wist wat ik toen dacht? Dat ik echt hier hartstikke idee, dacht ik toen. Ja, dat idee. Ja, hartstikke idee. Dacht ik echt. Ja, hartstikke idee. Ja. Joepie, Maar goed, joepie. en dan nog Afolabi, maar we dan nog even doen, hè? Nou, vind ik een goed idee. Roelof, zullen we daar nog Daar heb ik echt zin in. Ja. Nou ja, maar misschien even heel kwart. Ja. Kind Cambuur daar nog van in de winter? In principe had Cambuur hem hier voor een seizoen. Dus hij staat ook bij Cambuur op een loonlist. Hij is gewoon dit seizoen van Cambuur. Dus seizoen hem wel eerder waarom sturen kennen. Alleen nog, ja, ze hebben voor hem betalen. Dus dan stuurt hij hem waarom en dan mag hem wel voor hem betalen. Dus je kan nu afvragen hoe toek dat is. Maar dan dragen ze ook bij zijn salaris. Ja. Nou ja, dat bleef dan echt bestaan. Dat bleef dan ook bestaan. Dus de kist ik zeggen van, nou ja, we beter bijhouden. We betalen hem toch dit hele jaar. Ja. Alleen we hopen je dat hij in het tweede seizoensheld. Ik al rent hij nog één keer in een verdwaalde voorzetten, hoor. Nou, dan heb je nog iets aan hem. Of je kan ook nog eens op het trainingsveld op de vreed in de afsluitende partij heen gewoon overtje over. Ja, dat ken ik. Ja, door is het overtje te zien. Precies het beleven, Arie. En er komt er straks een scenario dat Cambuur in de nooicompetitie de allerlaatste wedstrijd speelt. Het is in zijn matten winnen en dan ben ze promoveerd. Wel lempelt hem naar binnen. Afolabi. Het kan natuurlijk wel zo zijn dat Kortrijk zien werkjouwer excite van, nou ja, hij speelt het er net. Wij willen hem eigenlijk in de picture zetten. Dan moet hij maar ergens oorzinnen. Nou ja, stel dat Kortrijk financieel Cambuur in de meer te komen wil. Dan wil Cambuur dat denk ik wel om mij werkje. Ja, maar hoe moet die jongen in godsnaam in de picture zetten worden met de blessures die hij had? Nee, dat vind ik meer al. Maar ja, bij elke club dat er binnenkomt, zei er I'm fit and able to play. Yes. Maar ja. Wel. Good luck then. Ja, goed zo. Ja, jongens, het is er 4. Oh, ja, het is er 4. Maar we starten maar in, jongens. Ja, lekker man. Omroep Friesland. Waar heb ik aan de telefoon? Ja, dat is de rubriek, hè. Waar heb ik onder de telefoon? En Andor het dus de mystery guest regelen. Ik heb werkelijk geen idee. We moeten nou alle vragen stellen die het alleen nog maar ja en maar nee beantwoorden zullen. Nou, de eerste vraag is van Roelof. Roelof hier een idee, volgens mij. Binnen jou een keeper? Geen keeper. Maar dat weet ik het net. Geen keeper. Binnen jou wel actief in het betaalde voetbal? Ja. Okay. Hebben we dan ook misschien denk ik de primeur? Eindelijk een vrouw. Binnen jou een vrouw? Nee, ik net. Hij heeft wel een gevoel voor humor. Binnen jou een onvaller? Ooit. Ooit. Ja, Ooit wie dit een onvaller. Hij was nog actief als voetballer nou, toch? Nee, dat had hij net zijn. Geert? Ben je nog actief als voetballer? Nee. Oh. Dus hij wie vroeger een onvaller. Ja. Hij versteert Friesk. Ja. En het is een man. Ja. Hebben we jou een verliezer bij Cambuur? Ja. Nou, puntje van de tong. Ja, puntje van de tong. Roelof, dat is niet. Hij wie onvaller en hij wordt de centrale verdediger in de tijd van Johan Grote. Kan dat kloppen? Dat mag een break. Klopt dat? Nee. Shit. Nee. Verdorie. Maar het is wel een oud onvaller van Cambuur. Dat wist hij. Niet Hij is net verdedigen, vregen als hij bij Cambuur spelen had. Jawel, hij heeft een verliezer bij Cambuur.
Ja, maar waar zei dat een speler is? Oh ja, dat klopt. Hebben we jou een verliezen als speler bij Cambuur? Ja, dat zeg ik toch de hele tijd. Jongen. Maar misschien dus wel ik nog... Oh, ik nog als meer. Ik zoek vregen. Ja, ik zit... Oh, ben jou Foukeboy? Ja! Kijk hoe blij die was. Ja, ik had het wel Toen dat goed. in de podcast ik hier de verhelling zet. Ik weet niet hoe blij Even nog een hellinkje, ja. Ja! Fouke, van harte welkom in de podcast. Ja, jongen, dat had wel wat sneller gekund. Foukeboy, zeg me wel wat. Dan moet je hier even niet lezen. Fouke, waar stond ik al voor best van de shit een peer mee? Nou ja, nee, laat maar. Goed man. Nou ja, je hebt een nieuwe rol bij Almere City. Ja, dat klopt. Snel gegaan, ja. Ja, dat is heel snel gegaan. Van Sparta naar Almere. Hoeveel weken zaten daartussen? Ik heb 3 weken vakantie gehad. Oh, nog wat leuks gedaan? Meer dan genoeg, ja, zeker. Waar ben je Het was geweest? druk. Niet in het buitenland, gewoon thuis geweest. Heel veel afspraken die zijn blijven liggen en die opgepakt. En waar je normaal niet aan toe komt. Ja, maar Dus Fouke, dat was ook wel even lekker, maar ja. ja, goed. Het voetbal, dat kruipt toch onder je huid en dat wil je toch graag doen. ja. Fouke heeft toch net het idee dat het ene zinkende schip verlitten had en inruil gaat voor het oren? Zo. Nou, dat vind ik een beetje te voorbarig. Maar ik durf wel eerlijk te bekennen dat het niet een van de gemakkelijkste keuze is, opdracht is om aan te beginnen. Maar ja, de rol die ik heb met een hele jonge staf, jonge mensen die bij Almere werken, dat is me wel heel erg duidelijk geworden. En ik hoop daar wel zeg maar, ja, een bijdrage aan te leveren om alles in een zo rustig mogelijk vaarwater te krijgen. Maar dat het een hell of a job wordt, dat mag duidelijk zijn, ja. Ja, wat is precies die rol? Wat is precies die taak bij Almere City? Nou, ik ben niet in plaats van iemand anders gekomen. Ik ben echt wel toegevoegd aan de staf. Met jonge trainers die echt wel weten wat ze willen en welke kansen op moeten. Laat het duidelijk zijn. Dat is mij ook wel duidelijk geworden. Ja, waar het om gaat is dat mijn rol is daarin de mentor zijn, het klankbord. Ook laten zien welke krachtenvelden er spelen binnen een BVO, maar ook eromheen. Beslissingen die, als je die neemt, wat voor gevolgen die kunnen hebben. En steeds iedereen op het juiste spoor proberen te houden en standvastig blijven. En niet te veel gaan twijfelen, ook al zijn resultaten natuurlijk niet in het voordeel. Maar lees eens uitvoeren, want dat best op non-actief zet bij Sparta. Te Jerema Jeroen Rijsdijk. Dat houdt in dat Sparta daar trop betalen had. Dus die hiest lekker gewoon die tiert nemen kennen voor die afspraken. Die hiest ik een heel soort afspraken nog. Dit hier die is dwangwoedest. De hiest die yield krijgen. De hiest in het nieuwe IRS om een nieuwe club ziet je kennen. Waarom dan toch instappen op zo'n moment? Ja, kijk, met Sparta zijn er goede afspraken gemaakt. Die afspraak is dat ik tot 1 december non-actief zou staan. En vanaf 1 december mijn handen volledig vrij zou hebben. Dat is iets wat Sparta graag wilde en ik ook. Want het is beter dan dat je maar aan elkaar blijft verbonden. Want als er dan toch iets komt, dan krijg je weer allemaal gedoe. Nou, dat is allemaal, moet ik ook zeggen, door Sparta netjes afgehandeld. En ja, ik had mij eigenlijk ook al verzoend om te zeggen van, joh, ik ga dit jaar wil ik gewoon eventjes niets meer doen. Genoeg andere dingen even te doen. Alleen ja, in ons vak, in ons voetbal, daar heb je het niet altijd voor te zeggen welk moment dan wel goed is om weer iets op te pakken. En ik kan ook zeggen, ik doe het helemaal niet en komt er iets in januari, maar dat weet je niet. Dan kan het wel duren tot de zomer. Maar dan ben je toch ook weer ruim een half jaar. Ja, doe je weer andere dingen of zit je thuis? Nou is het niet zo, dat kun je wel invullen. Maar ja, ik zei het al net. Ja, het voetbal zit toch diep onder mijn huid. En dit komt voorbij. Een vraag vanuit Almere zelf. Ik ben gaan luisteren. Ik heb gesprekken gehad. Ik denk van ja, ik vind het wel een hele lastige, maar ik vind het wel een hele uitdagende. En daarvoor moet je ook niet voor weglopen. Vertel nog wel eventjes wat je dan vindt van Gerard Nijkamp. Wat zeg je? Vertel nog wel even wat je dan vindt van Gerard Nijkamp, de technisch manager, directeur van Sparta.
Ja, wat ik daarvan vind, dat heb ik al gecommuniceerd naar buiten. Ik bedoel, dat heb ik in de VI, is er een interview geweest. Ik heb in de relatie met Sparta geen problemen. We zijn op een normale manier uit elkaar gegaan. In die zin dat ik wel begrijp dat ik mee moest, omdat ik gekoppeld was aan Jeroen. Ook omdat Stijn, die natuurlijk al lang klaar stond, zijn eigen assistent mee wil nemen. Dat begrijp ik ook wel. Maar de reden die is opgegeven, dat was ik het absoluut niet mee eens. En dat heb ik ook gewoon eerlijk kunnen bespreken en gezegd tegen de directie. Dat is niet heel chic gegaan, want Jeroen, als je een jonge trainer aanstelt, ja, dan heb je ook de verantwoordelijkheid om alles aan te doen om een trainer te blijven helpen. En ja, dat vond ik van dit seizoen niet chic genoeg. Daar heb ik mijn steentje wel aan proberen bij te dragen. Maar ik had ook verwacht dat Jeroen daar meer rugdekking zou krijgen. Dat is niet gebeurd. In tegenstelling nu even bij Almere. Natuurlijk, die club, wij weten waar we staan hier. Maar Almere in de gesprekken, ook met John Bes en Johan Hansma, ja, die hebben wel degelijk gezegd van ja, wij maken ons ook zorgen. Net als iedereen. Alleen het is ook een stuk van onze verantwoordelijkheid dat wij deze uitdaging zijn aangegaan met de jonge trainer. En wij nemen ook onze verantwoordelijkheid. Dus we willen er ook echt alles aan doen om te kijken wat er ook maar nodig is om te helpen om het tijd te keren. En dat is de reden dat ik erbij ben gekomen. En daar wil ik aan meehelpen. En dat is wel degelijk ook een stuk verantwoordelijkheid van een club. En die is bij Sparta, vind ik, in dit seizoen alleen gemist. En je hebt een gesprek gehad met Johan Hansma, zei je. Hoe groot acht jij de kans dat hij in de winterstop al geen technisch manager meer is bij Almere City? Nee, dat dacht ik. Ik heb van Johan Hansma helemaal geen enkel signaal gehad dat hij hier weg zou gaan. Nou, ga er maar vanuit, Fouke. Ga er maar wel vanuit. Ja, hij gaat naar Heerenveen, hoor. Ja, hij gaat naar Heerenveen. Oh, jullie hebben nieuws. Ik moet het nog zien. Maar als jij belt, neemt hij dan de telefoon wel op? Nee, ik heb die signalen niet. Dus ik zal je eerlijk zeggen, als ik iets zou ruiken, zou ik het ook gewoon heel eerlijk zeggen. Want ik heb niks te verbergen. Nou, toch op, maar zou je helemaal niet eerlijk vertellen? Natuurlijk niet. Ja, tuurlijk wel. Waarom zou ik iets moeten verbergen? Als je sowieso ruiken, zou je dat nu in de podcast zeggen? Ik ben nu wel zo ver. Ik zeg gewoon waar het op staat. En als dat zo is. Ik zal het nog anders zijn. Als ik die signalen aan de voorkant al had gehad, dan had ik ook nee gezegd tegen Almere. Want het heeft geen zin om hier ineens naartoe te gaan, terwijl er toch weer allerlei mensen gaan vertrekken. Dus ik heb met John Bes en met Johan Hansma gesproken. En de meest beslissende gesprek, vond ik, was met Hedwiges Maduro. Dat was voor mij doorslaggevend om te zeggen, ik kom eraan, ik wil helpen. Ja, dan zou het gek zijn als na een maand in één keer de TD of de technisch manager zijn hielen ligt en naar Heerenveen zou vertrekken. Dat zou... dat doet Johan niet. Ik zou je zeggen... Tot slot, wacht even, Fouke wil nog één ding zeggen. Fouke? Nee, ik ben nog niet uitgesproken, maar nog één. Dat gaat Johan niet doen, dat weet ik zeker. Johan gaat als niet hij naar... iets doet, dan gaat hij het seizoen afmaken. Oké. Daar hebben we die genoteerd. Johan Hansma komt niet naar Heerenveen, blijft bij Almere City. Punt. Ja. Dit seizoen, zei je, Fouke. Ja, dit seizoen. Dit seizoen. Ja. Dit seizoen, ja. Tot slot, wat vind je van Cambuur? Ja, die hebben de weg omhoog gezet. Ik heb Cambuur blijven volgen, uiteraard. Het nieuwe stadion, wat er geweldig uitziet. Fouke, je bent er nog niet geweest. Hoe kan dat toch? Nee. Nou, ik zal zeggen, ik ben niet uitgenodigd geweest. Dus er was ook geen tijd voor. En ik heb wel een uitnodiging om zeker te komen. Maar toen heb ik wel gezegd, ik wil wel komen. Maar dan wil ik geen bouwlamp aan de binnenkant zien. Dan moet je nog even voor het seizoen dus. Tot september dan? Kijk, ik weet wel hoe een veld eruit ziet en ik weet ook wel hoe tribunes eruit zien. Maar aan de binnenkant ben ik ook heel erg nieuwsgierig. Hoe de inrichting is in het nieuwe stadion. In combinatie met een geweldige wedstrijd. Maar ze hebben de weg omhoog weer teruggevonden. En dat ziet er ook weer fris uit. En, ja, dat vind je ook wel mooi? Nou, weet je, ik vind het hartstikke mooi dat ze die weg omhoog hebben teruggevonden. En dat zo'n wedstrijd als tegen Vitesse, ook al is dat een ploeg waar heel veel aan de hand is, dat zie je. Maar die zwakte is ook afgestraft. En dat is juist goed, want als het 0-1 is of 0-2, dan heb je ook 3 punten. Maar goed, nu pak je 0-6 en dan zet je het ook om in cijfers. En dat betekent eigenlijk wel dat Cambuur op de goede weg is omhoog.
Ja, en dan maar zien waar je uiteindelijk uitkomt. Ik denk dat... Ze worden kampioen als ik je zo hoor. Nee, de play-offs nee, helemaal niet hoor. Maar gewoon nee, realisme. Gewoon proberen te spelen voor play-offs halen. Top 5, hè? Ja. Dat zou goed zijn. Goed. Mooi. Dankjewel, Fouke. Dat is even een telefoon komen woedest. Leuk man. Oké, mannen. Nou, ik wacht op jullie uitnodiging, hè. Jij komt alleen als er champagne en caviar klaar staat, heb ik net gehoord. Dus dat wordt lastig. Ja, maar ja, er moet toch een keer officieel geopend worden, of niet? Ik heb 2 heipalen in de grond daar zitten. Dus, ja, dat is wel waar. Met de familie, hè? Hier staat je naam toch op? Als het nog goed is. Ja. Maar je komt ook nog een keer te gast aan in de Sportcast, of niet? Ja, zeker. Zeker, die staat. Oké, hartstikke goed. Nou, houden we aan. Houden we aan. Ja, leuk, hartstikke leuk. Fouke, hartstikke bedankt. Okay. Dank u wel. Succes. Hoi. Nou, Fouke Boy. Ja, wat korter dan met zijn antwoorden dan. Ja, hij zit te praten, Ja, hè? dat is altijd, maar heel veel voetbaltrainers hebben dat. Hè? Voor Robert van Persie bijvoorbeeld. Maar ik vind ik altijd zo... Fouke Boy is een hele leuke vent. Hij heeft best wel humor, hè? Wel grappig. Maar als ze dan de microfoon voor de neus hebben, dan... wie nou ook leuk, hè? Maar dan hele lange antwoorden. Dan denk ik, daarom heb ik dat regelen. Want ik wist, we hadden een gaststeward. En ja, wij zijn toch alle fjouwen, wij zijn net de beste praters. Dus ik denk, de mat in je bij om wel om die trijgetier te komen. Ik kan je even nou verklappen, die trijketier die weer wel voorbij. Maar we gaan heel gauw naar de prijsvraag. Ja, jongens, want Geert heeft 2 kaarten. Man, wat hebben we door Heerenveen. En dit is een wedstrijd, jongens en famkes, fans van de Sportcast. Ik heb hier werkelijk 2 kaarten voor de topwedstrijd op 14 december tussen Sportclub Heerenveen en PSV. En het goede nieuws is, Heerenveen speelt thuis. Heerenveen speelt thuis. 0-9 voor ze spelen om kwartier voor zo'n hartstikke mooie tijd. Kunnen bij mij nemen, net al uit de bed. Hartstikke mooi. Eventjes een mailtje sturen naar omroepfriesland.nl. Nee, sport@omroepfriesland.nl. Maar dan moet Arjen er nog even een vraag bij bedenken. Ja. Die stel ik dan. Ja, hoe heet de mascotte van PSV? Hoe heet de mascotte van PSV? Sport@omroepfriesland.nl. Doe het snel en dan komen de kaarten misschien die kant op. Prachtige wedstrijd. Hartstikke mooi. Jongens, hem van u? Excuus? Wie docht hem van u? Die wedstrijd van je? Ja, ik doch hem. Ja. En naam en adres, moest ik erbij zeggen. Nee, dat hoeft net. Nee, dat hoeft naam en adres. Telefoonnummer net. Nee, telefoonnummer wel staat net. Nee, precies. Nee, dan nog even heel kwart hoe de reden knop. Want we hebben al wekenlang... Nee, nog net op drukken. Maar ik heb het idee dat we er in kwarten toch eens een keer... misschien wel de verleiding net weer steen kunnen. Komt er nou wel wat op binnen? Nou, voorlopig even niks. Omdat we er geen reclame voor maken. Nee. Maar mensen kunnen nog altijd mailen naar sport@omroepfriesland.nl. En dan komen ze dus in oormerking. Ja, maar ik vind het lang worden, hè? Ja? Cambuur of Heerenveen? Zullen we gewoon uitpraten dat we gewoon binnen no en 3 weken een keer op die knop Ik drukken? vind Savisa dit hier nog. Ja, dat is eigenlijk hetzelfde. Ja, maar Drie jongens, maar ik wil Ginge Donder, mijn hoofdredactie en zeker net. En hier dol net, omdat het over freelance is. Ik bedoel maar, Goed zo. helemaal bang. Dat snap ik. Jongens, even heel kwart, want we krijgen ook joggersvragen. Oh, leuk. Ja, nog altijd. En daar zit je hier voor. Daar steen ik hier voor. En ik wil even heel kwart even wat antwoorden van hem. We komen er net op waarom. Nee, we komen net even de gauw doorheen rossen. Joggersvraag, wat zijn de kwaliteiten van Tony Rulke? Hij kan het doelpuntmaatje. Veel scorende middenvelder. Veel scorende middenvelder. Nou, dan komt hij nog een. Is Conte wel zo goed als we van tevoren toch zien? Nee. Nee, hè? Nee. En nog een. Waar is de perfecte vervanger van Afolabi? Remco Bal. Natuurlijk. Nou, jongens. Dat is een moeilijke. Nee, dit is het. Dan nog even, want niet kijkt hier met ik al. Hebben we het al over Afolabi, jongen, eigenlijk? Ik vind dat De Cambuur zit er voor Iepen om nog een spits te hellen in de winterstop. Ja. Dat is nou wel... Is dat een primeur? Even een primeurtje. Oh, kijk eens. Ja, dat is wel... Het Henk hem heel hut voor u sprutsen. Ja, en Ja, maar dat is van een mooi Lamboy... contact hoor, maar Lars Lamboy. Naam ik niet keer op trouwens, maar ik zijn weer. Maar Cambuur zit er voor Iepen. Er is alleen nog wel één probleem. Dat ze eigenlijk geen yield meer hebben. Dus dat wordt wel weer ingewikkeld. Maar aan de andere kant... Het is een hele matige spits. Nou ja, of ze kunnen een gokje nemen en denken van... Wees wel, die Pauwels, die gaat na dit seizoen toch voor €1 miljoen voort. Dus dan kennen wij nou wel voor een peloton bij wie ze van een spits hellen. Dat gokje hier ze van Simmer nemen, man. Mag leren, dat is wat hoor. Nou ja, misschien voortschrijdend inzicht dat ze dat nou wel waren te nemen. Maar in ieder geval, ze ziek je wel naar een spits. De vraag is natuurlijk, is er in de echte goede spitsen, die krijg je nou net voor een mooi bedrag. Dus je krijgt dan weer een spits bij een kraske. Nou ja. Buitink, is die naam nog neemt, toch Lars Lamboy in dat telefoongesprek met hij? Nee. Rijkhoff, Julian Rijkhoff? Eda Tjouri. Eda Tjouri van Nee. Telstar? die is denk ik al te duur.
Die kan zo net met Helly. Nee. Nee, jawel, dat ken nog wel. Ik heb hem maar Jereveen hoor, maar mensen die tegen gaan en die zou die keer van een peerton opheffen. Ja, dat En dat denk show die bij Telstar. Dat denk ik. Ja, Maar goed, ik weet net altijd Hij volgens mij wil hij zelf naar de Eredivisie. Wil hij zelf naar de oren kijken. daar moet hij op zitten, want Jereveen speelt op dit stuit nog gewoon in de Eredivisie. Dan, van King Cambuur van Afalabi, dat hebben we al behandelen. Die balk die loopt maar scoren. Die hebben we de Leeuw nog achter de hoorn. Eigenlijk hebben we alles wel behandelen, jongens. Ja, Doof voest Noppen nog altijd beter als... In de basis vind ik Noppert een hele goede keeper. Alleen ik Aron een sneun bij die eerste chin-treffer. Niet lekker, toch? Niet lekker, nee. Het ziet er onzeker uit, jongens. Ja, maar eigenlijk in je dat is toch logisch. Maar hij had een geweldige periode gewoon. Oorlier, hij had zelfs een WK-keep. Prachtig, hartstikke knap. Maar als je puur zocht naar zijn carrière, hij is, dat kenmerkt hem toch blessureleed en blunders. Maar daar hebben we het ook al heel vaak over gehad. Maar als hij een speler is die het zo nou en dan wat leefde wil, daar is het weer. Dat krijg je net. Dus die continu in achter je om het laatste set zit Jan en je er weer uit te hellen. Ja, dan snap ik wel dat je net presteren. Misschien nog toch, misschien 12 minuten voor de eind zit hij een beetje van, had er nog in om die 3-0 nog. Goed zo, jongens. We zijn er rond tijd, jongens. De overdenkingen. Ja. De overdenkingen. En de eerste is van Geert, die vertel ik... Ja, wist nog, ik wie af en toe een sneur wie ik bij Genemuiden in Harkema's Boys. Zeker, ja. Bergwoord Bijmers. Een vreselijke kjeld. Ja. Wie is me 3 keer vergeten? Ja. Oh. Maar dat kan ik net ontkennen. Maar dan hebben we een hond van een regisseur die mij werkelijk bikkelhut te plak zet. Nou, gelukkig maar. En die onderbreekt mij zelfs als ik midden in een zin zit die het ergens hoor zo gaat. En dan ik zal die nog sterker vertellen. Zo. Ze hellen koffie op. U is regisseur. Ja. We hebben de beste regisseur van Omroep. Zeker, het is die eigen vrouw. Maar dus, en daarom dacht ik wel te zeggen. Maar zij jet mij vertellen, en voordat ze koffie hadden, hier zei nou die plaat naar Arjen. En ze jet mij bezig, en ze had de koffie in de hoorn, ze drukt op die knop in meneer. Arjen. Nou. Dan weet je me goed. Dus Geert in huis. Zeg je het dus. Maar goed. We gaan We zijn bleu bij de overdenkingen. Nee, van wij. Geert, wat heeft liever? Plaatsje draaien in een warme studio? Of toch liever verslag doen op een koud voetbalveld? Mag ik dit een duivels dilemma noemen? Dan doen we even naar onze overdenkingen en dan mag hij. Is goed. Oké, dan gaan we naar Andor. Hiha hartstikke idee of hiha holadie? Dit is een duivels dilemma. Door eerst Roelof maar even. Ja, eerst ook. Roelof. Helemaal toppie. Roelof, Van Persie als de voetballer of Van Persie als de trainer? Nou, voorlopig nog even als voetballer. De voetballer. Dan moet je het terug bewijzen. Dan gaan we weer naar Andor. Hiha hartstikke idee. Ja, hartstikke idee. Goed zo. En het laatste woord is dan van Geert van Thun. Als dat programma Sneun in Friesland jit en uitstuurd wordt van 1 tot 6 op de Sneun te Medi, dan is dat wat ik het liefste doe. Zo. Plaatsjes draaien in de warme studio. Alsjeblieft. Jongens, maak je hem dank zeg ik zeggen? net Nee, onkom. zeg ik net onkom. Dit valt me rauw op mijn dak. Toch minder liefhebber dan wij toch. Nou. Hij kiest dus eigenlijk liever voor muziek dan van voetbal. Ja, daar komt het eigenlijk op del. En dat mag. Natuurlijk Maar mag wel dat. een beetje raar. Jongens, Geert heeft al 80 hier op alle amateurvelden. Die wordt net meer waren van Als je nog Berghuis. zoveel verslag wil maken van amateurvoetbalwedstrijd, dat ik in mijn carrière die aan nou, succes. Dan hoor. ben we nog wel even bezig. Maar plaatjes draaien op de PC. Verslag van. Nee, PC. Oh, dat heb ik wel. Ja, Nou goed, en dan is de cirkel toch weer roem. erin. Gaan we toch nog een beetje keertje. Jongens, maak je hem dank, Hebben Cesar? we het hier hellen? Maar de meer beste as. gast? Oh ja, kijk. Boppen de 50 zitten we. Boppen de 50. Jongens, na je weekend dan binnen we er vanzelfs weer. Mijn mystery guest. En na je weekend bij de Sportcast. Dag.